vandaag voor de eerste keer in mijn eentje. Normaal doe ik dat altijd samen met mijn BFF. Een unboxing video doen, want ik ben naar de prijsmapper geweest. En nog een paar andere winkels, maar daar hebben we voornamelijk alleen maar gekeken. En ik ga vandaag unboxen wat ik allemaal heb gekocht. Het is best wel veel. Oké, als eerste heb ik, dit had ik dan weer bij de Xenos gekocht. Want ja, die hadden ze niet bij de prijsmapper. En ik vond het ook handig. Want het was 2 voor de prijs van 1. Dus ik kreeg er 1 gratis. Dus ik heb deze kleintjes gekocht. En deze grote. En daar heb ik er dan 2 van gekocht. Dus ik kreeg er eentje gratis. En dat vond ik wel leuk. Want ik had deze waren namelijk op. En ik kon in geen enkele winkel hartjes voor me vinden. Dus dat vind ik wel leuk. Ik heb trouwens een beter idee. Ik ga heel even alles uitladen en naast me neerleggen. En laat ik het zo zien. Ik kom even zo weer bij jullie. Oké, ben ik weer. Deze tas is nu leeg. Toen had ik nog bij de prijsmapper. Ik wilde zeggen Action, maar ja, dat is de prijsmapper. Nog deze leuke gekocht. Dat is zeg maar laadjes. En ik heb net nieuwe make-up tafel. Dus ik dacht, kan ik die mooi erbij zetten? Want nu vind ik het nog een klein beetje rommelig er staan. En dat vind ik niet zo heel erg leuk. Ik had deze nog gekocht, want ik vond hem en ik dacht echt, die moet mee. Het is een lipgloss. Het was ook nog de laatste roze. Dus dat vond ik wel leuk. Ja. En dan nog, niet weggooien. 2 kratjes, want die had ik ook nog nodig. Ja. Ja, die had ik ook niet bij de prijsmapper gehaald. Maar bij de Xenos. Nee, Zeeman. En dan nog zo'n stapel. Die had ik ook bij de prijsmapper gekocht. Van iPads of zoiets. Hoe je dat noemt. En zulke lippendingetjes. Ik weet niet hoe je dat noemt. En ik had nog van deze, niet de zeemeer gekocht, maar dan de hartjes. Maar van de zeemeer hadden ze er 2. En van de hartjes maar 1, helaas. Ik ga eventjes alles hier zo voor me leggen, want dit is een beetje rommelig. Oh ja, sorry. En natuurlijk nog de paarse versie van die blauwe. Ja. Hier zitten ook glittertjes in. Vind ik echt helemaal leuk en geweldig. Daar heb ik er ook 2 van die blauwe trouwens ook. Even, ik ga weer verder met organizen. En dan nog deze 2 hele leuke en deze 2. En dat was het dan weer. Dat zit trouwens gezichtsmaskers. Doei!